Je moet naar. Mag je even draaien aan het eind van de weg rechtsaf? Waarom is dat? Hier is het afgezet in verband met een brand. Wat asbest uitkomen. Ja? En Savit van der Moon de ene naar de oren werknemer van de bedrijven aan de Einsteinweg inhouden. Bij een grote brand juist te jong bij dit autobedrijf is asbest vrijkaam. Om net duidelijk is hoe vier het asbest verspreid is, besluit de gemeente dat de volslijne Einsteinweg dicht moet. Van de meeste bedrijven komt die mededeling te let om het personeel nog op de hichte te brengen. We kregen het bericht justjes naar boven terug en ja, dan kan je het volle meer dan. De meestal is het op bed te sliepen. No? Een verlengde dag. Ja, denk het wel. Dat de bedrijven van de Moon net iepen kennen is voor gewoon ondernemers een grote strop. Dit gaat ons vandaag, ik denk, een kleine €10.000 kosten. Ja. We hebben planning dat er vanaf week een boot komt te laden, moeten spullen klaargemaakt worden. Nou, dat gaat nou dus ook niet gebeuren. Dus hoe moeten we dat klaarmaken? Ik weet het niet. Hoe de brand juist te joen ontstaan is net duidelijk. De brandwacht krijgt om 8 uur de eerste melding binnen en als ze aankomen slaan de vlammen mal uit het dak. Verschate tjoegen ze dat ze correct voor de brand explosies jet ha. Ik zat voor op kantoor en een hele rij explosies achter elkaar. Ja, 10, 15 echt hele duidelijke knallen. Toen heb ik een Volvo 240, dacht ik, een blauwe stationcar met buitenlands kenteken zien wegrijden. Ik weet niet wat voor kenteken, ik weet alleen zeker dat het geen gele kentekenplaat was. De politie kan nog niet zeggen over deze auto of de oorzaak van de brand, omdat het onderzoek pas beginnen kan als het asbest oprijden is. Bij de brand is nevens de politie wel een himplantage aangetroffen. Om goed 11 van de morgen is de Einsteinweg weer vrij jong.